Dus jij beweert dat je het zelfs nog nooit hebt overwogen? Ik heb daar zelfs nog nooit aan gedacht. Dat vind ik moeilijk te geloven, Veronique. Dat is uw probleem, hè, Victor? Ik moet toch toegeven dat die Wouter een goede partij is. Dat is een zeer goede partij, maar daarom niet voor mij. Nee, Veronique. Ik heb ook ogen in mijn hoofd, hè. Ik zie toch hoe je naar hem kijkt. Hoe jullie met elkaar omgaan. Dan zie jij dingen die dat ik niet zie. Dan zie jij dingen die dat er niet zijn. Dus je vindt hem niet sympathiek? Kom aan, Victor. Dat is mijn architect die dat mij helpt met de verbouwingen in de komeet. Waardoor jullie heel wat uurtjes met elkaar doorbrengen, hè? In een werksituatie, ja? Ja, maar in een werksituatie leer je elkaar net goed kennen. Leer je elkaar appreciëren. Oké, ja. Ik vind Wouter sympathiek, ja. Maar het is toch niet omdat ik iemand sympathiek vind dat ik er daarom iets mee wil beginnen? Ja, maar elke gezonde vrouw heeft toch behoefte aan seks? Oh, kom aan, Victor. Echt, nu gaat het te ver. Moet de waarheid bij Nee. misschien? Omdat je belachelijk maakt. Ja, en jij maakt jezelf iets wijs. Ik ga niet mee in uw vieze fantasie. Vieze fantasie. Het is volslagen normaal dat je een jonge, viriele kerel verkiest boven een chagrijnige lamzak als ik. Adam, lamzak. Stop hiermee, Victor. Stop hiermee. Je wilt het zelf misschien nog niet toegeven, hè, maar volgens mij heb je al gekozen. Ziet je wel.